knuppelen. Goeiedag. Ik ben Jange van de Fundación Parque Nacional, samen met meneer Basilio. Goed dat u er bent. U bent trouwens de tweede van D66 die er komt. Want we hadden in januari 2000 meneer Van Bokstel op bezoek. Die kwam toen inspiratie opdoen voor het beeld wat in Amsterdam staat. Hij heeft dit toen niet gezien. Dit is nieuw. En deze poort beeldt het hele verhaal uit van de slavernij. Ik zal het even kort uitleggen. Ja. U ziet hier de schakels die de ketting vormen van de slavernij. Dat houdt op een gegeven moment op. Dan heb je hier een op zichzelf staand pilaar wat duidt op vrijheid. We hebben in het midden het continent Afrika, waar de mensen die tot slaaf gemaakt zijn vandaan kwamen. Daarop hebben wij Curaçao geplaatst. Want deze mensen hebben in slavernij meegewerkt aan de opbouw van Curaçao. Maar ook gestreden voor dingen zoals vrijheid, gelijkheid en broederschap. U ziet hier de 7 plekken die zeg maar, waar de strijd heeft plaatsgevonden. Met wat leuzen die toen geuit zijn. We willen niks anders dan onze vrijheid. U ziet hier de zon. Ja? De zon met daarin een vogel die wij skertje noemen, of fregatvogel. En het beeldt in een tot slaaf gemaakte die naar zijn of haar vrijheid vliegt, of naar huis, of naar zijn schepper. Ja? U ziet hier wat lijnen. Tenemos mespa meer mensen. Deze beelden in feite uit wat u ziet met de mangroven, het zijn energiebronnen of energielijnen. Ja? Dit is de naam van het park, Vrijheidsstrijdpark. En daarboven ziet u mensen die in feite de vrijheid vieren. Met hun armen in een V-vorm, victorie. Als we naar binnen gaan, treedt u in feite een terrein in met historische waarde. Want de vraag is altijd van waarom het park hier? Zoals u misschien weet, en ik kan het niet mooier maken, zijn toen heel veel mensen terechtgesteld. Na een certsvonnis, moet het gewoon zo noemen. En die zijn toen verzwaard hier in zee gegooid. Maar de 2 leiders, Tula en Bajan Karpata, hun hoofden zijn hier op staken geplaatst, gespitst, om mensen af te schrikken. Want dat doe je nooit meer. Nee. En dat heeft inderdaad heel erg lang doorgewerkt. We kunnen even naar binnen gaan. Ja. Ja? Als u vragen heeft, kunt u ze rustig stellen. stellen. Het is een prachtig hek en ik heb het gezien. Het werd in die serie Raúl Curaçao was de kunstenaar die aan het werk was inderdaad om het te maken. En is het Maar toen ook is zo echt... mooi uitgelegd? Nee, hij heeft het niet zoveel uitgelegd. Maar dit is echt wel heel mooi met al die symbolen inderdaad. Ja. Geweldig. Ja. Het is gemaakt door een kunstenaar van ons, Giovanni Abad. Hij signeert wel met zeg maar cijfers, 7-1. Dat zijn de cijfers van het alfabet, GA. Ja? Laten we naar binnen gaan en kunt u zien wat in de tijd meneer Van Bokstel ook gezien heeft. Dankjewel. Bij Bon JB? Hier staan trouwens de namen van de belangrijkste leiders van toen. Tula, Bajan Karpata. Dit is een dame die heeft toen ook actief meegedaan aan de strijd. Dit zijn namen van strijders in het Caribisch gebied. Toussaint kent u van Haiti. En hier achter hebben wij de naam van de mensen van het continent. Ja? Ito sonando, kapiong? Ito sonando? Ito sonando? No, agora de door com cada pessoa meneer te mostrar. Oké. Meneer te halen mij voor die meneer Sudara. Dit is een totempaal ter ere van de Indianen. 2500 jaar voor Christus wonen hier al Indianen van de Arawak-stam. Die zijn later ook gedeporteerd, maar ter ere van hun en ook hun strijd hebben we dit gemaakt. We hebben soms last van vandalisme, maar dat laten we gewoon zo staan. Maar mensen, dit doen we niet. Maar het is niet af, maar het is ter ere van de Indianen. Ja? Daar is ook aan gedacht. Zijn er nog mensen die origineel afstammen van deze... Ja, want kijk, na de slavernijsafschaffing zijn weer Indianen geïmporteerd of teruggekomen. En die zijn vaak vermengd met de negroïde mensen, maar die zijn er nog steeds. Ja? Oké. Meneer Van Bokstel, sorry? Ja, sorry, nee, ik was net dat ik nog niet veel mensen gezien heb op straat met kenmerken. Oh, ze zijn er wel. Kijk, je hebt een gebied, bijvoorbeeld Rancho. Ja? Daar wonen vrij veel van deze mensen. Wat leuk, ja? En ook in Bandabao, Krakeel heb je ook families waarbij je het wel kan zien.
Ja. Ja, Maar wat goed dat jullie dat dan ook hebben gememoreerd. ja, dat doen we. Kijk, dit is waar meneer Van Boksel toen naar is gaan kijken. Het beeld desencadena, dat betekent ontketend, unchained. Dit beeld vangt in feite het moment uit van het elkaar bevrijden. Ja? Je hebt daar een centrale figuur staan, dat moet Tula verbeelden. Je hebt een vrouw, die staat rustig te kijken, ontspannen van kom maar op met die vrijheid. Maar die andere kameraad, die is een beetje angstig. Dat was het idee ook. Die twijfelt tussen vrijheid en zeg maar toch de angst voor vrijheid. Want ja, dat brengt natuurlijk ook verantwoordelijkheden met zich mee, et cetera. Ja, het is een nieuwe wereld dan, ja. hè, natuurlijk. Ja. Maar het beeld roept ook op tot bezinning. In de zin van mensen, aan welke ketens zijn we nog steeds bevestigd? Ja? En dat weten we allemaal. Ketens van armoede, onwetendheid, maar ook jaloezie, angst, schaamte. Dus het is in feite van bezin je waar je staat, maar ook met de bedoeling dat je gewoon die angsten loslaat om je te ontplooien. Ja? Ja. En hier tegenover hebben we dan wat we noemen de Moquette di Lucha. Dat is een monument die op 7 plaatsen staat, of zeg maar een landmark in feite. Die staat op die plekken waar de strijd begonnen is. Ja. Het is toen door UNESCO gefinancierd. En het beeld inderdaad uit op een gegeven moment van ja, hier heeft dit en dat plaatsgevonden en et cetera. Hier staat Friat Laas, want zoals ik net zei, hier zijn die lijken in zee gegooid, et cetera. Maar ja, kijk, de dood is hoe dan ook toch vrijheid. Ja. Dan ben je van alle ellende af. De plek is ooit door... Toch uit de speeches van de Amerikaanse strijder ja, voor... Martin Luther King. Ja. Ja. Free at last, free at last. Ja. De plek is ooit door UNESCO in 2002, dacht ik, bestempeld als messenger site of peace. Want inderdaad, het gaat ons niet om haat, et cetera. Het gaat ons om, je moet je bewust zijn van je geschiedenis, maar hoe gaan we vooruit, hoe gaan we verder? Ja. Ja? En we hebben hier ook de namen staan van de mensen die toen, zeg maar, veroordeeld zijn en gedood. Daar verder, maar we gaan niet... Weten jullie nog steeds wie dat toen waren? Ja, want je hebt overheidsdocumenten waarin dat allemaal staat. Alle, zeg maar, verslagen van rechtbanken, vonnissen, alles. Ik heb daar een heel dik boek over, dus je leest gewoon, alle namen, waar ze van zijn beticht, al die dingen lees je gewoon. Dus ja, maar we doen ook onderzoek natuurlijk. Ja, nee, Dus, maar ja. dat is toch wel En bijzonder. dat draag je dan verder uit. Ja. We hebben ook een boekje gemaakt, dat krijg je ook straks mee, waarin dit soort dingen staan. Ja? Maar dat is in feite, nou nogmaals, wat daar staat, Ja? dat is een eerste zuil, geplaatst in 1963. Dat was toen 100 jaar afschaffing slavernij. Maar dat was toen bedoeld van, hier moet ooit een beeld komen. Het heeft hier lang gestaan. Nou, toen dit beeld geplaatst is, hebben we het zeg maar, opgevraagd en we hebben het daar geplaatst. Ja? En we zijn bezig daar ook nog met wat ontwikkelingen. We hebben daar een podium, daar moet een soort tribune komen voor activiteiten. En we doen het allemaal uit liefde, met eigen geld en dat soort dingen. Wij geloven in zelfwerkzaamheid. Ja? Is het een beetje duidelijk? Ja, zeker, ja. Oké. Het is indrukwekkend. Het is wel... Ja. Het is een mooie plek, je ziet mensen komen hier om te duiken. Kijk, het is vrij toegankelijk. Ja. Ja, we hebben het alleen afgesloten om het een beetje schoon te houden, et cetera. Het was voorheen een kale vlakte. Het is nu dicht. En je ziet de vegetatie gewoon opbloeien. Ja. We houden het zelf schoon. Ja? En we kunnen het langzamerhand ontwikkelen. Dat is de bedoeling. Ja, mooi. En het staat ook tot uw beschikking, want hier komen ook vrij veel Nederlanders kijken. Bon? Bang, bang, bang.